alles eronder? Ja, oké. Andere dames ook alles eronder? Ja. Oké. Je hebt maar 100 gram nodig, hè? Maar er komt een heleboel chocola uit. Dus dan doe je hem even eronder en dan haal je hem op. Oh, wat veel is het eigenlijk? De mes erop. En dan strijk je hem af. Dan doe je eerst mes even langs de rand. En dan zet je ongeveer op de helft van de letter. Ja. En dan doe je het nog een keer. Dan beginnen we natuurlijk met de jarige joppies. Op zijn hinderrieten roeren dak, dak, dak. Ze brengt er alle pakjes wette plak, plak, plak. In pikken 18 waar en win moet geld, geld, geld. Hip hop, Sinterklaas, dat is mijn held. Dat is een succesvol feestje, hè? Ja, het is altijd wel leuk. Nou, de meiden vinden het sowieso altijd wel leuk om met chocola bezig te zijn. En het liefst natuurlijk even de vingers erin. 5 december is de dag die telt, telt, telt. Hip hop, Sinterklaas, dat is mijn held. Ben je nog zelf een gekke op chocola? Ik eet elke dag chocola. Elke dag? Ja, dat moet ook wel. Het is een beetje verslaving. De erm is lucky of zo. Ja, ik heb Ja, daar is die al. Ik heb altijd in Amsterdam gewerkt. Bij wat luxere bakkers. En daar heb ik op een gegeven moment een keer in de pauze op een oude typemachine heb ik daar op een stukje papier gezet van later als ik groter ben, dan ga ik voor mezelf een chocolaterie beginnen. En dat heb ik eigenlijk nooit vergeten. Nou, toen op een gegeven moment, nou ja, het is nu 9 jaar geleden. Ik ben 9 jaar geleden begonnen. En zo kwam je in Hilpen te lonen? Ja. Pepernoten, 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 pepernoten. Pepernoten, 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 pepernoten. Nou, en hoe wil die worden? Mooi. Dit is je? Prachtig. Dankjewel. Wat een leuk feestje. Ja. Want wie stond je die of net? Ja. Hoe oud bist je worden? Jurgen. Oh, daar is een wieten. Ja. Ik vind wiet lekkerder dan bruin. Oh ja? Ja. En de R die is van? Roos. En litte machine. Mooi zus. En vind je het lekker, chocola? Ja, heel lekker. Als je dan zo niet meer wat iets van echt een soort, maar dan wil ik nog wat zien op eten. Pepernoten, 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 pepernoten. Het is lekker en de kerst lekker zelf ontliederen en het komt alles op die hand. En de kerst het lekker uitslikken. Nou, is het een hele mooie makker, maar krijg je nou ook nog wel hier voor Sinterklaas? Ja, ja, hoop ik. Ja. Hi, dank u wel. In vader. Gaan we helpen? Nee, ik had al klaar. Oh. Ik word wel tussen krom, maar dat wordt hem net. Nee. Ja, ik kan nooit hier, ja. Ja, dat is net hoor. We kunnen altijd net winnen, wel? Die gaat koersbal. Helemaal 14 dagen. Ik mis het nooit. Want waarom is dit zo leuk? Nou, oh, we gaan heel grote willen, mijn vader. Ja, en dan is ook verhoren mensen en we praten met mijn vader. Ja, het is gezellig. Dat was is echt wel alleen natuurlijk, hè? Jij mag graag een beetje actie ondernemen. Ja, ja, dat mag ik graag hoor. Man, die man net een gymnastiek was, dus ja, dan ben ik ook alweer in touwen en toen die met die maak ik alweer voor, dus dan ga ik alweer wat. Je zit er vol energie, erg wel. Ja, ik ga er wel energie, ja, gelukkig wel. Dus ja, zo hak ik hem hier nog aan.
Als ik het zo doe en ik smiet zo, dan komt het er net. Dat weet ik voort wel. Maar ik moet een zo beet hebben. En dan maak ik beschikje om daarbij te komen. En dan zo. En dan moet je hem omdraaien om daarheen. Als het een beetje kan. Hoe oud ben je als ik vreeg je mooi? Ik ben 95. Ben ik zaterdag worden. Maar wat is jouw geheim? Want je bent 95 en je bent nog goed scherp. Ja, wel ook wel. Ja, dat doet ik niet. Dit heb ik mij gekregen, maar rekken niet. Hè? Ja. Op zich kan je passen, zeggen ze dan. Nou, het kind is dat aardig nog. Ik zou tracteren. Zou je tracteren? Ja. Nou, dan wil ik zo graag een mooie grote witten aan. Mooi. Nou, dank u wel. Alsjeblieft. Ik ga hier nog rondom. Jij maakt in? Maar is dit nou een goede lichaamsbeweging? Jawel. Zo, we gaan in alle bochten. Ja.